20 geleden kwam ik uit Parijs, wat berooid. En dus met me die hoen en die hier de skiep om wat mooi te trainen. Nou ja, zo ben ik erin rollen. Het is alleen inderdaad het is een soort werk. Ik ben nog zo'n 160 skiep. Een soort verzorging. Nee, maar het is mooi om te zien hoe zo'n gebied zich ontwikkelt, hoe er meer bloemen komen en wat die bloemen komen. Het is alleen nog heel druk op het moment met de corona. Dus al je fietsers en al je kuieraars. Maar dan werkt het nog altijd mooi. Nee, die gaat elke dag mooi. Ja. Ja. Dan ben ik niet meer de jongste. Nee, die is 82. Of 82 dit hier. Het is Samsung-bedrijf. Ik vind het leuk om met de skiën om te gaan. En het is vroeger als hobby begonnen met de hoen. Ja. Dit werd een skiepenhoen en zo ben ik bij de skiep te lanen komen eigenlijk. Ja, ze is nog fit. En dit hoort ik fit natuurlijk. Een soort boeten, een soort bewegen. En regelmaat. Ja. En dat is voor mij ook goed. Ja. En hoe is dat voor jou? Dat je elke dag nog hier aan het werk bent? Of motto jou? Ik maak. Geen kaart? Nee. Ik vind beesten leuk. Ja. En verder is er eigenlijk net zoveel over te vertellen. Nee, hè? Nee. Dus men die wil zo lang mogelijk blijven, maar die zit het liefst de hele dag wat in Cincy bij die skiën. Ja. Maar als ik word dan gewoon in huis. Even wat de administratie doen, de BTW maakt nog, het ministerie maakt nog wat gegevens houden. Dat is nog druk. Ja. Ja. Maar gaat dat goed zo mij niet mee? Ja, het gaat wel goed. Dus het nou Ja. mogelijk in het. Ja. Nee, die rent het liefst de hele dag wat bij die skiën om te Maar- voorin en te aaien en te. Ja, maar hoe is je baan? Nee, die is wel goed. Ja. Wat is er voor altijd die dan? Want wie is er niks mijn besten in de weer? Nee. Nee, in Parijs het langste werk in de luchtvaartbeveiliging. Oké. Een hele carrière maken. Heel wat oors. Ja, heel wat ooit. Ja. Ja. En daarna ben ik barman geweest nog in Parijs en nou ja, wat verschillende baantjes. Maar ja, de laatste liefde heeft me wat niks zeg maar, op de voorlijst. Ja. Dus ik moet even snel wat omslaan en doen wat de verkeerde kant op, dus toen ben ik weer omgekeerd. En dan heeft hij hier die plak maar die skiep weer voelen. Ja, ik moest weer opnieuw beginnen. Ja. Dus met de leefde, dat heeft nou even Nee, een ik denk ook dat ik daar nog mee ophoud, dan heb ik gewoon een soort zorgen minder. Dus ik zin het meer naar vrouwen om. Echt net? Jawel, ik zal er wel nog, jongen. In ieder geval geen relatie meer doen. Nee. Maar de best wel lok. Jawel, ja, ik ben wel nog. Ja.